Dat zijn zo'n spies als nu bereikt. Hier een minuut. De Mutter zit goed. Die lossen wir natürlich vom Markt, wie sich dann ein richtiger Wasserlandsverein hört. Anders hat er Pitchmaker Jotsland de Blommenmädchen, aber die hat von nicht von nichts geholt. Jeder Breivart, Lipping, Boghoff! Trent Fremont de eerste. En de Sonnekamer vallen wat we hier gaan. Jawel, Ramon, wat wil je wat te zeggen? Mag ik? Ik ben zeer blij verrast dat zo'n verein mij als Prenzlaer, ik snap het helemaal niet. Hey, dank je man. Maar nee, serieus. Op badminton is voor mij een tweede familie. 5 dagen per week zijn we met de verein bezig. Ik ben dus nogmaals zeer blij en echt, op badminton zit in mijn hart. Als mij vanaf nu al ben ik bij de verein betrokken. Dus jongens, hartelijk bedankt, echt. Ik stel het zelf op prijs. Dus nogmaals, de BBC, Allah, de handbal, Allah, de Sporthal, Allah.